Hij begon als hacker en techno-anarchist. Wij hebben geloof ik wel 20 manieren gepubliceerd om gratis te bellen. En waarom? Voor de kick. Hij werd de man die het internet naar Nederland bracht. Maar het was echt een soort politieke statement. Wij wilden iedereen toegang geven tot het internet. Nu, 20 jaar later, ziet hij ook de schaduwkanten van de door hem zo gepropageerde technologie. Willen we dat? Is dat echt wat we willen? Denk daar nou eens heel goed over na. Is dat nou echt wat we willen? Vanavond, iedereen op internet. Het verhaal van internetgoeroe Rob Gongrijp. Vertellen jullie eens iets over je vader wat niemand mag weten? Nou, Ik wil hier wel editorial control hebben. Hij is heel onbeschoft. Hij eet vaak wel met zijn handen. Eet hij met zijn handen? Ja. Hij neemt zo'n pak cornflakes bij de ochtend. Hij wil afvallen, maar hij eet heel veel andere dingen die dikmakend zijn. Dingen met suiker in en olijven. En hij wil nooit toegeven dat Sinterklaas niet bestaat. Hey, en waarom zit jullie vader heel vaak beneden? Wat is daar beneden? Kantoor. Hij heeft daar een zelf eigen kantoor. Met een paar vrienden werkt hij daar. En wat doen ze daar? Computeren. Alleen maar computeren. Alleen maar... Ja. De hele dag? Er zitten allemaal nerds beneden. Mijn vader is er één van. Hij is de grootste nerd. Dit de hele dag mijn computer. Oké, laat eens even de computer zien, jongens. Waar staat hij? Volgens vaas. Wanneer ben je bij Access for All weggegaan? Ik ben weggegaan in 1997. Waarom? Ik geloof niet dat ik talenten of ambities heb die heel goed aansluiten bij een bedrijf waar zoveel mensen werken. Ik ga dan in de weg lopen. Ik hou niet zo van 9-tot-5 mentaliteit. En dat hele... Dat bedrijf moest enorm groeien. Het had al een enorme groei doorgemaakt natuurlijk. En dat was best spannend. Maar op een gegeven moment wordt het een gewoon bedrijf. Of in ieder geval delen ervan worden een gewoon bedrijf. En ik... Ja, het sluit niet zo aan bij wat ik wil of wat ik kan of wat ik... En is dat ook het jaar dat Access for All aan KPN werd verkocht? Nee, dat was nog een anderhalf jaar later, eind 98. Oké. Okay. Je bent er toch niet te vroeg uitgestapt, hè? Nee, ik... Je hebt er nog wel je voordeel mee gedaan. Ja. We staan voor het kantoor van Access for All Internet. En dat is gegroeid. Dat is gigantisch, hè? Hey, ja, heb je één gedeelte van mensen hier werken? Ik geloof dat er nu bijna 300 mensen werken. Maar pin u mij daar niet op vast. En met hoeveel zijn jullie begonnen? We zijn ooit begonnen, nou ja, met 4 of 5 mensen. Wanneer was dat? 93. En waar was dat? Toen waren het er nog minder. Toen we helemaal begonnen waren met z'n 3, 4 eigenlijk, ja. Dat was in de Bijlmer. Helemaal in het begin bij mij op de flat. Daarna in een soort laagbouwwoning in de Bijlmer. Daarna op de Prins Hendrikkade in een wat groter gebouw. Nu dus in een eigen kantoorgebouw. En wat was het idee? Internet toegankelijk maken voor iedereen. Dank u wel. Goedenavond. Straks zit hier tegenover mij Rob Gongrijp. Hij luistert semafoons af, belt gratis met de hele wereld en zegt dat u dat ook zou kunnen. Rob, wat was de eerste computer waarmee je in aanraking kwam? De eerste computer waarmee ik in aanraking kwam was een ZX81. Daarvoor had ik wel een programmeerbaar rekenmachientje gehad al. En daarop geprogrammeerd, maar de eerste echte computer was een ZX81. Ik was toen
13 en met mijn ouders op vakantie in Engeland. En daar lagen die dingen gewoon in de supermarkt. Dat waren eigenlijk de eerste huiscomputers. Kan je het omschrijven, dat ding? Het is een plastic doosje, ongeveer zo groot, zo plat. En er zaten een soort sponstoetsjes naast, een soort folietoetsjes op, heel oncomfortabel. En dan kon je programmaatjes intypen. En dan op je tv aansluiten en dan zag je op je tv wat er gebeurde. Hij is redacteur van het computerkrakersblad Hectic. Een enigszins anarchistisch periodiek voor eigenwijze computerfanaten. Mag ik een applaus voor Rob Gongrijp? Ik had van 1989 tot 1993 een tijdschriftje, ja. Ook weer met een stel andere mensen opgezet. Maar ik ben daar maar de centrale figuur in geweest al die tijd. En wat was dat voor een tijdschriftje? Dat was wij noemden het zelf een tijdschrift voor techno-anarchisten. Waar heel veel humor in zat, ja. En dan heel veel tips geven over hoe je gratis kon bellen, hè? Dat is gewoon een van jullie voornamelijk. Dat was een van de dingen die we deden. Wij hebben geloof ik wel 20 manieren gepubliceerd om gratis te bellen. En waarom? Voor de kick. Voor de kick. Ja. Dan heb je ook nog bijvoorbeeld de Redbox. Als je dit voor een Amerikaanse telefooncel in de hoorn afspeelt. Dus je hebt zo de hoorn en je houdt zo dit ervoor. Doe eens hier. Ja. Dit is het toontje wat een Amerikaanse telefooncel wil horen. En dan denkt hij dat er een kwartje is ingegooid. Een quarter. Ja. En dit is een dime. Ja. En dit is een nickel. Simpel. Hoe kom je aan de kennis die nodig is om deze toontjes te genereren? Nou, het leuke is dat het telefoonnet, omdat het zo internationaal is afgesproken, is perfect vastgelegd. Er zijn boeken over geschreven. Er zijn mensen die daar hun vak van maken om daar andere telefoontechnici, maar dus ook fanaten over de hele wereld, dingen over te leren. Er zijn zulke dikke boeken volgeschreven over hoe dat precies werkt. En waar kun je die boeken vinden? Bij de PTT in de bibliotheek. En kan je daarin? Nou, toen ik belde, zeiden ze van niet. Maar toen ben ik gewoon op de portier afgestapt. En die zei dus ook dat ik er niet in mocht. Toen heb ik gewoon gezegd, ja, maar er is over gebeld. Nou, toen was het goed. Rob hoort net als veel hackers wel tot de groep mensen die, als je ergens een bordje in de grond slaat en zegt van verboden in te komen, zegt van waarom? En hoezo kan dat dan niet? En is het dan niet een manier om wel binnen te komen? Dat hoort heel erg bij dat gedachtegoed. Internet was wel toegankelijk voor ons, omdat we accounts hackten op universiteiten. Maar ja, dat was een activiteit die dan ook, toen ook strafbaar werd in maart 93. Dus daar zouden wij mee in de problemen komen. Zeker wij, omdat we daar vrij bekend mee waren. Wij zouden daar geheid problemen mee krijgen. Dus eigenlijk is dit een soort initiatief om niet in de gevangenis te belanden. En was het een zuiver, buiten dat idee, was het een zuiver commerciële of ook een soort idealistische gedachte? Nee, we waren absoluut niet commercieel gemotiveerd. Dat is later gekomen, dat het een echt bedrijf werd. Maar het was echt een soort politieke statement. Wij wilden iedereen toegang geven tot het internet. Daar had iedereen recht op, vonden jullie? Ja, en daar gebeurden belangrijke dingen. Wij wilden mensen laten zien van kijk, daar gebeuren dingen die de media gaan veranderen. Die gaan veranderen hoe mensen zichzelf informeren. Nou ja, eigenlijk alles wat nu heel vanzelfsprekend is. Wij hadden daar al een tijdje toegang toe. Wij zagen dat wel gebeuren. En we vonden het nodig dat mensen daar kennis van namen. Dat mensen daar deel van uit gingen maken. We beginnen met internet. De elektronische snelweg waarop alles kan. Internet is een internationaal netwerk waarop alle computers, ook die van u thuis, kan worden aangesloten. En dan kunt u wereldwijd met elkaar communiceren. En als je het Vaticaan intypt, dan komt u in het Vaticaan en dan kunt u communiceren met bijvoorbeeld priesters. Heeft u meer behoefte aan pornografie, dan kunt u via Casa Rosso een liveshow op uw scherm meemaken. En Rob Gongrijp is een exploitant van het internet. En bij hem kunt u zich abonneren en dan komt u op het internet terecht. Hij wordt ook wel een provider genoemd. Ik weet nog, Planet die bood op een gegeven moment ook een soort van beschermde versie aan het net. Nou, dan kon je echt een beetje met elkaar mailen. En je kon een uithoekje, een soort intranet, kon je bekijken. En daar hield het mee op. Maar niet het grote internet zoals dat in principe bedoeld was. En Exfil heeft dat van meet af aan gedaan. We wilden eigenlijk binnen een jaar 500 abonnees hebben. Of binnen een half jaar. We zijn in de zomer begonnen. Op 1 mei 93. En we wilden in december 500 gebruikers hebben. En de 500ste hadden we op 2 mei. Dus toen wisten we wel dat we een probleem hadden, maar dan anders. De bedrijfscultuur was extreem chaotisch. Er was geen afdeling personeelszaken die bijhield wie aan welk bureau zat.
Het was gewoon van, zeker helemaal in het begin was het van, die zit hier al 2 weken, zullen we die eens een baan aanbieden? Want iedereen had vrienden uitgenodigd van, kom in godsnaam helpen, want we trekken het niet, we benen het niet bij. Dus dat was 1 grote chaos. En mensen werden dan zelf met wat geld naar de tweedehands winkel op de hoek gestuurd. Ga even een bureau en een stoel kopen. En zeg maar dat ze het hier moeten bezorgen, ze kennen ons wel. En dan gingen ze zelf hun computer kopen en aansluiten. En zoek maar een beetje uit wat je kan doen. Dus een extreme chaos. Maar dat heeft gezorgd dat zeker in het begin... dat selecteerde heel erg mensen uit die daar tegen konden. Die dus voor zichzelf konden denken. Die zelf een taak konden bedenken. Die dat zelf gingen doen. Een soort survival of the fittest ook. Ja, maar dat heeft ervoor gezorgd dat we zeker tot we... We hebben pas de problemen gehad die een normaal bedrijf krijgt met 20 mensen... De managementproblemen die daarbij horen bij die fase... die kregen wij pas toen we 45 mensen in dienst hadden. Toen kregen we ze ook echt. En 3 keer zo hard. Maar het heeft heel lang ervoor gezorgd dat Access4All kon bestaan... eigenlijk in een managementvacuüm. Het moederbedrijf van Access4All is nu KPN. Ben je er bang voor geweest dat die cultuur zou verdwijnen? Dat is een voortdurend gevecht. Dat is ook altijd een gevecht geweest. Maar het is wel... in grote mate gelukt tot nu toe. Access4All heeft eigenlijk tegen alle verwachtingen in... Heel erg een plek voor zichzelf weten te behouden binnen KPN. Access4All is een zelfstandige dochter. Dus ze mogen een heleboel zelf regelen en doen. En dat is eigenlijk tot nu toe heel goed gelukt. Het gaat hackers niet alleen om het inbreken op computers... maar om het omzeilen van elke soort van beveiliging... Zo voelen zij zich verwant met de lockpickers die er een sport van maken... om cilindersloten te openen zonder die te beschadigen. Wat ligt er daar op je schoot, Barry? Dat is mijn sportgereedschap, mijn hobbygereedschap. Het is een set lockpick tools. Daarmee kun je, als je geoefend bent, cilindersloten openmaken. Maar hier ligt ook een serie zogenaamde slagsleutels. En dat zijn sleutels waarmee je, als je niet geoefend bent... ook vrij eenvoudig sloten kunt openmaken. Maar jongens, tenzij je inbreker bent, wat is het interessante aan het openmaken van een slot? Het is een uitdaging om te kijken of iets wat gemaakt is om dicht te blijven... of je dat open kunt krijgen zonder het stuk te maken. Om een slot stuk te maken en naar binnen te komen is geen moeite. Maar het gaat ons erom om een cilinder open te maken. En binnenkomen is voor ons helemaal geen issue. Het gaat puur om het slot. Het openmaken, schadevrij van het slot. Is lockpicken en hacken nou in wezen hetzelfde? Ja, ik zie lockpicken als het hacken zonder computer. Het is de meest analoge vorm van hacker. En het is al eeuwenlang, zou ik bijna zeggen, verbonden. De computerhackers zien en de lockpickers zien, die zijn gewoon met elkaar verbonden. Het is een band. Maar toch zou je kunnen zeggen, een slot is heel mechanisch. En een computer, dat is iets met codes en heel digitaal. Ja. Een beeldscherm. Ja, hackers willen nou eenmaal graag beveiliging omzeilen. En of dat nou beveiliging van PTV is, van cilindersloten of van computers... het is en blijft de uitdaging van iemand werpt een barrière op, kan ik daar doorheen? En niet zozeer met het idee om daar kwaad mee te doen... maar meer van, zijn ze wel echt zo slim als ze denken? We zijn nu op station Weesperplein. Weesperplein op Amsterdam. En we gaan hier een beetje rondlopen om te laten zien wat wij hier in de jaren 90 allemaal hebben uitgespookt. Zoals je ziet gaat het nu niet meer zo makkelijk als vroeger. Er staan op iedere 2 vierkante meter staan allemaal dienders met mooie blauwe uniformen aan. Maar de herinneringen zijn er niet minder op, toch? En wij liepen hier in de jaren 90, begin jaren 90 liepen we hier rond en we hadden... door allerlei toeval ontstaan een sleutel in handen waarmee we het hele metrosysteem in konden. De sleutel paste letterlijk overal op. En dan wil het geval dat er onder dit station allerlei interessante dingen liggen. Schuilbunkers, vreselijk spannend. Zeker in die tijd vonden we dat geweldig.
staan ze in de lift. Dan ga ik dus niet op het knopje drukken, maar ik draai de magische sleutel om. Dan gaat de deur nauwkeurig dicht en dan gaan we niet naar het perron. Waar we gewend zijn dat de lift heen gaat. We gaan gewoon door naar beneden. Tot we aankomen in een veel diepere ruimte. Oh, kijk eens, er is licht. Geweldig. Fantastisch. Nou, deze ruimte, daar liepen wij in de jaren 90 veel rond. Naast hier verderop zijn dus al die ruimtes, die hebben geen verbinding. Die moet je via die deur op het perron bereiken. Maar hier verderop zijn ruimtes waar dus allerlei technische installaties staan. De koolstoffilters, de zandfilters, de ventilatieinstallatie, de koeling. Om dit hele station op overdruk te houden voor een atoomoorlog, zeg maar. Hierachter waren opslagruimtes, daar stonden bedden. Grote stapelbedden in opgevouwen vorm. En daar, die werden dus door de hele sporen en op alle hallen en alle terreinen gezet. Overal zijn gasdichte deuren, daar kunnen ze het hele station mee afsluiten. En deze ruimte is eigenlijk het perron voor een trein die nooit komt. Dan zouden dus die schotten eruit gaan. En dit is de nooit gebouwde metrolijn die de Sarfatistraat zou volgen en dan via de, zeg maar, naar het Leidseplein toe zou lopen. Dus ja, wij liepen deur in, deur uit en we lieten alles zien. Maakte nooit iets stuk. Dat ging niet om bekladden of wat dan ook. Het was puur het laten zien en het zijn in zo'n heel ondergronds complex met allemaal gangen en dingen. Dus zeg maar, je zag zo'n beetje de planning van de Nederlandse kernoorlog. Nou, dat vonden we allemaal mateloos spannend. En dat dus hele stapels Duitse, Franse, Amerikaanse gasten die wij hadden, die kwamen mee. En die lieten wij dit zien. Dus op een gegeven moment was ik hier elke week. Ik liep hier elke week rond met weer andere gasten. Ik voelde mij een soort officiële Amsterdam tour guide van dit stukje Amsterdam. Als je hier kijkt, een soort spanstapelbedden met een bank, een eetbank eraan vast. That's where you're gonna be als de shit the fan hit. Nee, we kunnen er even doorheen lopen. We kunnen nog een klein stukje verder lopen. Je staat nu op het perron de andere kant op. Oh, sorry. Ik was veel meer een activist. Veel meer bezig met computers moeten beter beveiligd, privacy moet beter beschermd. De staat en de grote bedrijven vertellen ons lang niet alles. En opeens was ik een soort heel algemene internet-evangelist. Luister, er gaan allemaal dingen veranderen. De hele wereld wordt anders. Ik ben helemaal niet zo'n vreselijke evangelist, maar wij werden dat wel. Zeker in de begintijd van Access for All hadden we een hele rare rol. Dat wij de mensen moesten vertellen dat het internet niet eng was en dat het fantastisch ging worden en dat het heel groot ging worden. Tegen een wereld die dat deels, zeker zeg maar, helemaal in het begin, zo, nog helemaal niet geloofde. Wij riepen al van netwerken worden heel groot op het moment dat het hele internet er nog niet, voor de mensen nog niet was. Dus ja, dan kijken mensen je alleen maar heel wazig aan. Electro-wizards en andere technotypes, of in gewoon Nederlands computergekken. Zo'n 500 zijn uit alle delen van de wereld naar Lelystad gekomen voor een zomercongres. De polder is tot vrijdag het centrum van het computeruniversum. Ik was een van de eerste die het organiseerde in 1993. Een evenement waar 2500 mensen die iets met computers hebben of iets met internet of iets met vrijheid of iets met op een groot grasveld samenkomen en daar een complete stad bouwen. Steeds meer mensen hebben in hun dagelijkse leven met een computer te maken. Maar de informatie die via de computer wordt uitgewisseld kan te gemakkelijk ook door anderen worden gelezen. Deze oproep komt uit de wereld van de hackers, computerkrakers die op een kampeerterrein bij Almere bijeen zijn voor een internationaal congres. Ik pleit er in ieder geval voor dat mensen zich realiseren hoe weinig anonimiteit en privacy er nog overblijft in de nieuwe samenleving waar we nu naartoe gaan. En waar we dan de grenzen stellen en waar het belang van bijvoorbeeld opsporing, een legitiem belang, waar dat begint. En waar de privacy van de burger eindigt is iets waar we met z'n allen uit moeten komen. Maar ik pleit er wel voor dat mensen zich om die dingen druk gaan maken. De steeds verdere voortschrijding van de technologie. Is het nou een zegen of is het een vloek? Ik
had vroeger, dan hebben we het over 10 jaar geleden, geroepen een zegen. Ongetwijfeld. Dit geeft de mensen, gewone mensen, zoveel macht en zoveel meer communicatie en controle over hun eigen denken en hun eigen informatie. Dat de negatieve kanten daarvan kunnen daar nooit tegen opwegen. Dat vind ik eigenlijk nog steeds. Maar wel met wat minder overtuiging. Ik heb daar wel mijn twijfels bij. Als ik zie de hoeveelheid controle die er nu is op het internet, de hoeveelheid controle die regeringen willen hebben, wat ze allemaal lukt, de wetten die ze erdoor krijgen, zeker in het kader van terrorisme, terrorismebestrijding, de macht die overheden weten te concentreren, dan denk ik van ja, dat is toch meer dan ik gedacht had. Dit is het kantoortje van NH6, GSMK. Hier maken wij de cryptofoon. Wij maken veilige telefoons. Telefoons die je niet kunt afluisteren. Je bent nu eigenlijk aan de andere kant. Je bent nu zelf beveiliger geworden. Ja. Ja, wij maken een product waarvan we denken dat het maximaal veilig is. En waarom is dat nodig? Ik bedoel, om het even praktisch gezien. Ik koop een cryptofoon bij jou, een beveiligde telefoon. Kan ik daarmee naar elke andere telefoon bellen? Nee, je hebt 2 cryptofoons nodig. Je kunt van de ene cryptofoon bellen naar de andere cryptofoon. En dan wordt er tussen die telefoons een dataverbinding gemaakt. En daarna kun je veilig bellen tussen die 2 telefoons. En dan heb ik de zekerheid dat ik niet kan worden afgeluisterd als ik met de ene cryptofoon naar de andere bel? Het is maximaal moeilijk. En als je alle sleutels voor die communicatie gebruikt wordt zou willen uitproberen, dan heb je daar met de allersnelste computers van dit moment een hoeveelheid tijd voor nodig die langer is dan de resterende. Scheiß mit Fleisch? Okay. Bitte Scheiß mit Fleisch. Jo, danke. Well. Oops. Rob screwed up. We zijn in ASCII. En ASCII is een internetwerkplaats in Amsterdam-Oost. Een Indische buurt. En het is een internetwerkplaats in een kraakpand. En wat doe jij bij ASCII? Ik werk mee aan de Wireless Tuesday, eens in de 2 weken. En die gaat heel erg over netwerken om de daken van de stad te verbinden. Bijvoorbeeld in kraakpanden. Alleen maar voor de leut. Maar vooral heel nuttig, omdat er plekken in de wereld zijn waar nog niet iedereen ADSL heeft. Er zijn hele grote gebieden, dorpen, steden, die gewoon 10, 20, 50, 100 kilometer bij fatsoenlijke bandbreedte internet vandaan liggen. En dan worden dat soort technieken ineens heel belangrijk. Dat heb ik niet gemaakt. Ik heb er niks mee te maken. Ik zag het hier liggen. Het lag hier. Het lag hier. Maar ik ben het wel helemaal eens met wat eronder staat. Stemcomputers zijn vreselijk gevaarlijk. Tegen de tijd dat de kijker dit ziet, weet de kijker dat al niet meer. Maar dit is de dag van de verkiezingen. Dit zijn de eerste verkiezingen in Amsterdam waarbij stemcomputers worden gebruikt. En stemcomputers zijn bloedlink. Het stemproces vroeger werkte zo dat er in elk stembureau zitten 3 leden van het stembureau en die leden tellen de briefjes. En die kijken allemaal of het klopt wat er op dat briefje staat. En dus om de uitslagen van dat ene stembureau te vervalsen, heb je al de hulp van 3 mensen nodig. Om dus de uitslagen van, zeg, heel Amsterdam te vervalsen, dat is al een samenzwering waar je honderden, zo niet duizenden mensen voor nodig hebt. Dus het is een systeem wat door de jaren heen gegroeid is, waarbij alle niveaus elkaar kunnen controleren. En je dus kunt zeggen, als een partij in de Tweede Kamer komt, dan weet je ook echt dat er mensen op gestemd hebben. Nu, bij deze verkiezing is het zo dat je drukt op een knopje in de computer. Alleen, die computer zegt aan het eind van de dag, bliep, 417 mensen hebben op de PvdA gestemd en bliep 328 op iets anders. Maar wat zegt mij dat? Dat betekent dat een programmeur, ik ben zelf ook programmeur, een programmeur heeft gezegd, tel iets op bij het vakje van die partij. Wie controleert dat? Die software mag ik niet inzien. Die wordt bedrijfsgeheim geacht. Dus de samenzwering die je nodig hebt om de verkiezingen te vervalsen,
is geslonken van duizenden mensen naar hooguit 10. Nou, dat vind ik eng. Als ik nu wakker zou worden uit een coma en 15 jaar in een coma had gelegen en ik had gekeken naar de wetgeving van nu en de wereld van nu en de angst van mensen en je zou moeten gaan bedenken wat is er gebeurd. En dan zou je denken aan een atoombom op Utrecht en Europa is uiteengevallen in kleine republiekjes die elkaar te vuur en te zwaard bevechten en op elke straathoek vallen doden. En dan kun je deze angst begrijpen, dan kun je begrijpen hoe mensen nu zijn. Maar de mate waarin mensen zich bang hebben laten maken en hoe weinig daar eigenlijk voor nodig is geweest. Ja, ik kan daar wel. Het verrast mij. Er komt straks een databank en daar zit van iedere Nederlander in waar die allemaal geweest is op het web. En met wie die allemaal mail, naar wie die allemaal mail verstuurd heeft en van wie die mail heeft ontvangen. Ja, dat vind ik heel raar. En beklemmend wel. Ik ben gewend aan het principe dat je verdacht bent en dat je op grond van die verdenking dat er onderzocht wordt en dat er gegevens over je worden bijgehouden. We gaan toe naar een land waar over iedereen eigenlijk alles permanent wordt bijgehouden. En men zonder enige machtiging of wat dan ook op aanvraag kan zeggen van nou, we gaan eens even 5 jaar terug in de tijd. En we gaan eens even kijken wat is er allemaal gebeurd. En wie heeft er allemaal met wie gebeld, wie heeft er met wie gemaild. En dat vind ik heel beklemmend en bedreigend. Je komt in een situatie terecht waarbij je de mensen die de macht hebben over die databanken feitelijk de macht hebben in Nederland. En dat is nu misschien minder bedreigend dan het in sommige situaties in de toekomst zou zijn, maar die infrastructuur gaat niet meer weg. Eigenlijk wat we nu dus bouwen verdwijnt niet meer. Eigenlijk leg je dus de infrastructuur aan die ideaal is voor een totalitaire staat. Ja. Als je kijkt, veel mensen weten niet dat elke kleurenprinter van dit moment, elke moderne kleurenprinter, print zijn serienummer op elk lichter stukje papier. Als jij een vierkante centimeter hebt van een modern kleurenprinter geprint papiertje, dan zit er op die vierkante centimeter het serienummer van die printer. Onzichtbaar. Onzichtbaar, in gele stipjes gedrukt. Dat betekent dat je met elk stukje geprint papier wat je in handen hebt, terug kunt naar de eigenaar van die printer. En de KLPD zegt ook al van dat gebruiken wij dankbaar om mensen op te sporen die een stukje papier geprint hebben. Ja, dat is Erich Mielke, de man achter de schermen van de DDR, droomde van dit soort dingen. Die hadden registers waarvan elke typemachine in de DDR was er een velletje getypt zodat ze konden opsporen welke typemachine dat was. Die droomden daarvan en wij hebben daar met z'n allen om gelachen. Al tijdens de DDR en ook zeker na de val van de DDR heeft iedereen gelachen om de controledrang van de Stasi. Dat ministerie voor Staatssicherheid wilde van alles weten en had van iedereen alles. En die hele drang, dat was een lachwekkend. En nu bouwen we het zelf. En dan kan je zeggen van ja, is dat zo bedreigend? De regering is toch oké? Maar in andere landen wordt dat nu natuurlijk al gebruikt om dissidenten op te sporen. Wat zegt een printerfabrikant als HP of Epson of wie dan ook op het moment dat de Chinese overheid zegt van dit stukje papier hier, daarvan willen wij weten wie het geprint heeft. Zeggen ze dan nee, sorry? Nee, natuurlijk zeggen ze niet nee, sorry, zodat de Chinese markt niet kwijt. Maar dat betekent dat je dus techniek hebt gebouwd waarmee iemand die een vlugschrift tegen de overheid heeft geschreven gewoon in de bak belandt of erger. Ja. Yahoo levert actief mensen uit aan de Chinese overheid. Dissidenten. Zij helpen mee met het opsporen van mensen die de Chinese overheid onwelgevallige informatie hebben verspreid op het internet. Dus je stuurt e-mails via Yahoo? Bijvoorbeeld. En er zijn een aantal gevallen nu bekend waarbij Yahoo mensen heeft uitgeleverd aan de overheid omdat ze dingen schreven die de overheid niet bevielen. Nee, daar. Je moet je dus heel erg afvragen van wil je al die techniek wel bouwen op het moment dat er zulk misbruik mogelijk is? Wil je die hele infrastructuur wel hebben? Wil je wel camera's boven alle snelwegen waarbij je weet waar al het autoverkeer is in real-time? En ook nog twee jaar geleden. Wil je wel een OV-chipkaart die niet anoniem te krijgen is? Waarom? Ja, zodat je de reiziger op maat gesneden aanbiedingen kan doen, zeggen de vervoersbedrijven.
Wil je dat wel hebben? Wil je wel dat van iedereen bekend is die ging op dat moment van A naar B? Op het moment dat je namelijk het hele autoverkeer in de database hebt zitten en de locatiegegevens van alle mobiele telefoons en het OV, wat niet meer anoniem te reizen is, dan houdt het wel een beetje op met je meer dan fietsafstand verplaatsen. Zonder dat dat in de database opduikt. Ja. Willen we dat? Is dat echt wat we willen? Denk daar nou eens heel goed over na. Is dat nou echt wat we willen? En dan kunnen we nou echt niet verzinnen dat daar een toekomst is waarin je daar heel veel spijt van krijgt. Dat je dat hebt gebouwd. Je neemt een enorme hypotheek op de toekomst eigenlijk, ja. Op die manier. Je gaat ervan uit dat de overheid van nu tot in de eeuwigheid volstrekt betrouwbaar is. En dat de belangen van de bevolking en die van de overheid elkaar volkomen overlappen. En dat we in noodgevallen altijd van de regering af kunnen. En zo niet, dan wil je deze techniek echt niet hebben.